Alles controleren om drugs uit de havens te houden? Of is een steekproef voldoende? Wij baseren onze selecties op een gedegen informatieanalyse en een risicoselectie. En volgens mij kom je daar ook een eind mee. En verder in deze uitzending. Nederlands leren in 1 jaar. En eindelijk, Team 100 kan weer naar de woestijn. Goedenavond. De burgemeester van Rotterdam zette de discussie maar weer eens op scherp. Moet je niet gewoon alle fruitcontainers die de haven binnenkomen controleren, om op die manier te voorkomen dat drugs Nederland binnenkomen? Nou nee, zegt Chris Loostro, de directeur van de douane van Vlissingen. 100% scannen, 100% controle. Het klinkt mooi, maar het heeft een aantal belangrijke nadelen. Als we in Vlissingen kijken, we hebben hier per jaar naar schatting zo'n 700.000 losse pallets met bananen. Dat is toch een andere grootheid dan containers. Dus dat maakt het hier, al zou het kunnen, nog wel wat ingewikkelder. Dat is 1. 2, het gaat dan om zo'n ingreep in die logistiek. En zeker met bederfelijke waar, zoals hier binnenkomt, dat ik me afvraag of het naar de huidige stand van de techniek mogelijk is. Maar wij hebben ook een deel dat het niet nodig is. Omdat wij baseren onze selecties op een gedegen informatieanalyse en een risicoselectie. En volgens mij kom je daar ook een eind mee. Dus je hoeft ook niet 100% te controleren. Op dit moment wordt ongeveer 10% gecontroleerd van wat er binnenkomt in de haven van Vlissingen. Dat gebeurt op basis van risicoanalyses. Een belangrijke ontwikkeling is dat de douane steeds beter samenwerkt met de landen waar de ladingen vandaan komen. Waar wij mee bezig zijn als douane is met landen in Zuid- en Midden-Amerika afspraken te maken die de vorm van verdragen zelfs gaan krijgen. Waarbij we dat nou net proberen te bewerkstelligen. 1, hou daar tegen als het even kan. En als het toch onderweg gaat, voorzie ons dan van informatie op grond waarvan wij hier beter onze controles kunnen doen. Aangeschoven hier is verslaggever Mercy Kamermans. Mercy, dus geen 100% controles, dat niet. Maar wel betere samenwerking en meer informatie uit Zuid-Amerika. Maar is dat dan wel voldoende? Ja, het zijn eigenlijk alle maatregelen bij elkaar die het moeten doen. Dus zowel zoeken met honden, met scanapparatuur, met duikers. En dat allemaal bij elkaar. Er zijn ook nog nieuwe technieken die dit jaar worden ingevoerd. Zoals cameratoezicht op het hele haventerrein, zodat echt elke vierkante meter bewaakt kan worden. Ook drones gaan ze nog inzetten dit jaar. Dus dat alles bij elkaar, ja, dat moet de boel beter maken. En dat dat heel hard nodig is, dat bleek ook maar weer afgelopen tijd. Eerder deze maand werden 5 mannen opgepakt op een havenbedrijf in Vlissingen-Oost. En die worden ervan verdacht dat ze tassen met kook wilden ophalen. En eind maart werden nog 4 Zeeuwen opgepakt omdat ze een smokkellijn zouden willen opzetten. Ja, misschien is dat dan wel de zwakste schakel. Mensen die blijven natuurlijk altijd nog wel hebben, hoe goed je ook controleert. Dat ging natuurlijk in 2020, was dat ook al het geval. Toen er natuurlijk ook heel veel mensen zijn opgepakt voor hun rol bij smokkel vanuit de Vlissingse haven. Ja, dat klopt helemaal. De mens is altijd inderdaad de zwakke schakel. Maar ook daar wordt van alles aan gedaan. Er wordt nu meer aan de voorkant al gekeken, wie halen wij nou eigenlijk binnen? Er wordt meer gekeken, ja, wat is iemands achtergrond? Daarnaast lopen er ook trajecten voor havenmedewerkers om weerbaarder te worden, zodat ze niet in de mooie praatjes van de criminelen trappen. Want inderdaad, wat je zegt, die criminelen, ja, die hebben gewoon hulp van binnenuit nodig, ja, om die kooksmokkel te kunnen doen. Mercy Kamermans, dankjewel. Vissers, garnalenvissers uit Zeeland doen een oproep. Ga niet meer vissen in de Westerschelde. En dat doen ze omdat ze zich zorgen maken over de mogelijk hoge concentraties PFAS. Er is nog veel onzekerheid over de schadelijke gevolgen van de stoffen. En dus is het volgens de vissers beter om de komende tijd op andere plekken naar garnalen te gaan vissen. Tegen een 26-jarige Middelburger is 7 maanden cel geëist voor de overval op een supermarkt in Goes. De overval was op oudejaarsavond vorig jaar. Vlak voor sluitingstijd werd een medewerker bedreigd met een mes. De overvaller ging er met bijna €800 vandoor. De Middelburger pleegde de overval vanwege huurschuld. Die was ontstaan door een gokverslaving. Ook zou hij verslaafd zijn geweest aan cannabis en lachgas. Op de A58 ter hoogte van Goes heeft vanmorgen korte tijd een file gestaan omdat er zo'n 30 schapen op de vluchtstrook stonden. Met behulp van de eigenaar zijn ze weer van de snelweg gehaald. De schapen waren uit de wei ontsnapt omdat, zo simpel is het soms, het hek open stond.
De bekendste rallycoureur van Zeeland maakt zich op voor een nieuwe woestijnrally. Adwin Hoondert uit Hoedekeskerken en zijn team zijn onderweg naar Tunesië, waar hij vanaf donderdag met zijn team meedoet aan een 8-daagse wedstrijd. Ja, het raakt een beetje tijd, hè? Na 3 jaar natuurlijk. Ja, 2 jaar stond heel veel spul er klaar voor. Maar ja, helaas, corona hoorde wat roet in het eten. Dus ik heb een balletje opgegooid en ze zei allemaal op één na van, we zijn pro, we gaan mee. En dat is het Hoondert Rally Team. En waar naartoe? Naar Tunesië, om mee te doen aan de Tunisia Desert Challenge. Het schijnt een prachtig mooi gebied te zijn. En zeker daar onderin, Al Borma, dat is een serieus duinengebied. Het schijnen echt pittige duinen te zijn. Heel mul, hoog zand. Dus zet je maar schrap, want dat moet je niet onderschatten. Oh, laat maar komen, ik heb al zoveel van die duinen gereden, dat interesseert me niks meer. Adwin Hoondert is vol vertrouwen, ook al dateert zijn laatste rally door corona van 2019. En trainen voor een woestijnrally, dat gaat lastig, zelfs in Zeeland. Natuurlijk niks voor trainen, je kunt eens proberen in Oostkapelle, maar schiet hij af, hè, denk ik. Dat voor niks. Gelukkig heeft Hoondert ervaring genoeg om uit te putten. De coureur uit Hoedekeskerken haalde in 2014, 2015 en 2016 de finish van de grootste rally ter wereld, de Dakar Rally. Ik geloof dat ik met de vrachtwagen alleen al 50.000 rallykilometers gereden heb. Dus ik heb ondertussen wel wat. En zodra je 5 kilometer onderweg bent en zeggen, oh ja, zo was het. Kom maar ook. Ja, dat verleer je nooit. Dat heb je zo weer te pakken. Zo. Nou, welkom in de cabine. Hoe lang zit je daar nou straks in Tunesië en dan? Per dag. Ja, als het een beetje mee zit, een uurtje of 7, 8. Ongeveer, dat zeggen ze, denken ze. Ja, en natuurlijk als je een keer per hebt, dat hebben we eens gehad. We hebben er ook wel 16 of 17 uur in gezeten aan een stuk. Hoondert moet in Tunesië 8 etappes van in totaal meer dan 2000 kilometer tot een goed einde brengen. En dat kan hij natuurlijk niet alleen. We zijn in totaal met 11 man. De meesten die gaan al een jaar of 6, 7 mee. Dus die weten, die kunnen precies een indelingje maken van ik begin aan de band en ik doe de brandstof erin. Ik noem maar op. Het is best wel een heel klusje hoor, elke nacht. Wordt het nou genieten of wordt het nou afzien? Of wordt het eerst afzien en daarna genieten? Zeker dat duinenspul, daar geniet ik van. Dat vind ik prachtig. Op een gegeven moment kan het wel eens een beetje afzien worden. En dan denk je van, goh, waar ben ik toch aan begonnen? Maar als je dan over 2 weken, als je klaar bent, terugkijkt, dan zeg je, oh, het was toch mooi jongens. Begin oktober moet Hulst een nieuwe burgemeester hebben. Dat heeft de gemeente laten weten. Komende vrijdag buigt de nieuwe gemeenteraad zich over de profielschets van de opvolger van Jan-Frans Mulder. Inwoners, ondernemers en maatschappelijke instellingen hebben meegedacht over wat voor persoon de nieuwe burgemeester moet worden. Eerder gingen al geluiden op om vooral een jonge vrouw aan te nemen. Opnieuw een stapje in de overname van Landal door Roompot. De Europese Commissie is akkoord. Maar daarmee is de overname nog niet definitief. De Nederlandse toezichthouder, de Autoriteit Consument en Markt, moet nog toestemming geven. Die bekijkt of de 2 grootste aanbieders van vakantiehuisjes samen niet een te sterke marktpositie krijgen, waardoor ze ook de prijzen zouden kunnen verhogen. En de Aziatische hoornaar is weer gesignaleerd in Zeeland. Deze zogenoemde monsterwesp is een gevaar, want hij eet veel andere bijen en insecten op. Maar is bestrijden dan wel de beste oplossing of moeten we de rest van de natuur een handje helpen? We moeten gaan inzetten op groen. Groen voor vlinders, bijen, zweefvliegen. Het moet allemaal groener en natuurlijker worden. Kijk, wat we eigenlijk moeten doen is, we moeten natuurlijk zorgen dat we veel meer bloemen in onze tuin hebben. Dus leef je uit, ga de bloeiende planten introduceren. Zorg ook dat je anders je tuin gaat onderhouden. Nou, dat hoeft natuurlijk ook allemaal niet zo strak en netjes, want ook onkruid, neem de paardenbloem, is natuurlijk goud waard voor de insecten. Ja, en wat we natuurlijk ook vooral niet moeten vergeten, we denken allemaal dat het onkruid is. Maar eigenlijk is onkruid alleen maar een hele mooie plant. Want dit kennen we allemaal, de fluitenkruid. Een hele mooie soort waar honderden soorten bijen, zweefvliegen, vlinders van afhankelijk zijn. Iets heel anders dan. Na 6 weken oorlog en grote vluchtelingenstromen zijn tientallen gevluchte kinderen uit Oekraïne opgenomen op de verschillende Zeeuwse scholen. Maar er is maar 1 school in Zeeland die gespecialiseerd is in onderwijs aan buitenlandse kinderen. Het Taalexpertisecentrum in Middelburg. In een jaar tijd leren zij kinderen zo goed Nederlands dat ze daarna kunnen overstappen naar een gewone school. De nieuwe klas is in allerijl geformeerd.
voor de eerste 8 Oekraïense kinderen. Praten is nog moeilijk, maar elke dag komen er woordjes bij. Ja, de eerste woordjes, ik, vis, echt zoals wij ook Nederlands geleerd hebben. Daar beginnen we mee. De kleine school in Middelburg is gespecialiseerd in taalonderwijs aan buitenlandse kinderen. Daar komen nu kinderen uit Oekraïne bij. Ze komen nu druppelsgewijs binnen, maar we zitten momenteel vol. En na de meivakantie starten we een nieuwe groep op, waardoor we weer nieuwe Oekraïense kinderen kunnen opvangen. We hebben de ui van huis. De school bestaat nu 6 jaar en geeft les aan kinderen van vluchtelingen en arbeidsmigranten uit de hele wereld. De zijs. De kinderen krijgen zoveel les in taal dat zij na een jaar kunnen doorstromen naar een gewone basisschool. Is Nederlands een moeilijke taal? Ja, heel moeilijk. Ik deed een dicteetje met de 2 klanken. Dat doen we elke dag met dus de eu en de ui en de oe. En om die te horen en te herkennen en vooral om ze te kunnen schrijven, dat is echt ontzettend lastig. Dus het hele jaar dat we hier zijn, blijven we dat eigenlijk dagelijks oefenen. Vind je het leuk of vind je het moeilijk? Leuk. En eentje klein moeilijk. I love here. It is very good class. This. And the words of today, schroef en schrijf, are they difficult? Yes. Why? Because I'm from Turkey. In Turkey, there is no like difficult. Like schrrr. Yes. En tussendoor, ja, dan moet je ook eventjes een spelletje doen. Een spelletje met een pittenzak overgooien en dan zeggen van mijn naam is. En dan dat blijven herhalen. We hebben natuurlijk ook kinderen hier uit oorlogsgebieden die heel onveilig binnenkomen. Ja, die zie je al zo snel zo opbloeien als ze merken dat het hier veilig is en rustig en dat ze mogen zijn wie ze zijn. Ja, er zit ook wel spanning in. Sommige kinderen ja, die kunnen zich slecht concentreren en dan moet je ze er weer eens bij halen of tussendoor weer eens een spelletje doen. En ja, echt qua taal kunnen we er nog niet over praten. Maar ja, je kan ze wel troosten. Fysiek is een compliment geven of een knuffel of ja, dat. Dit taalexpertisecentrum zal de gewone basisscholen, waar nu ook veel kinderen uit de Oekraïne worden opgenomen, zoveel mogelijk met adviezen en lesprogramma's ondersteunen. Want om alle kinderen hier in Middelburg op te vangen, dat lukt niet. Het is natuurlijk een enorme opgave voor die reguliere leerkracht om naast zijn gewone klas ook nog deze kinderen op te vangen. Maar ja, de realiteit is zo dat dat gewoon niet allemaal hier zal kunnen. Dus we zullen ze van alle kanten proberen te ondersteunen. Ja, hey, wauw, allemaal goed. Ja, goed zo. Er was vandaag best veel hoge bewolking aanwezig. Het werd 17 à 18 graden. Morgen dan wordt het zonniger dan vandaag met weinig bewolking. De oostenwind wordt dan matig tot vrij krachtig. Het wordt wel net zo warm als vandaag. En tot zover deze Zeeland Nu. Ik wens u nog een hele fijne dinsdagavond.